Hi, ik ben Thijs en ik ga zo meteen zingen See You Again van Charlie Puth. Dat is een Nederlandse versie, dus dat is wel even wennen, maar... Amai, hier, man. Wat is hij aan het doen? Pozen en zo. Oh, ja. Heb je met een pose? Het is zo lang geleden dat ik jou zag. Ik wil je zoveel vertellen als het van jou mag. Ik heb zoveel beleefd, jij was mijn energie. Ik wil je zoveel vertellen wanneer ik je zie. Hij gaat het allemaal pakken, joh. Wanneer ik je zie. En waarom moet je nu al gaan? Waar ben jij naartoe? Waarom liet je mij hier staan? Nu weet ik niet meer hoe. Ik weet niet wat ik zeggen moet. Wat ik ophoud is schijn. Ik weet dat jij je beter voelt, maar aan mij doet het pijn. Thijs, welkom. Dankjewel. Was spannend? Ja, best wel. Ja? Best wel een heftig nummer. Ja, dat snap ik. In het Nederlands ook, dat is altijd weer even anders. Ik moest er ook aan wennen. Kan het zijn dat ik jou in Nederland al wel eens ergens heb gezien? Op tv of zo? Heb je ergens aan meegedaan? Ja, klopt. Ja. Ik heb meegedaan aan Idols. Zie? Ja. Ik wist het. Ik wist dat ik je ergens van herkende, ja. Niet van even blazen, meneer. Nee, niet van even blazen. Je stem is super vet. Je hebt een heel mooi randje op je stem, waar je mij met de eerste 2 zinnen compleet mee pakte. En dat was voor mij al genoeg om te horen dat er superveel in jou zit. Dankjewel. Slongs, wat vond jij ervan? Ja, de politie met een microfoon. Ik heb ze liever zo dan in het blauwe pak. Je een fan van politie? Ik zie ze liever in hun rug dan in hun voorkant. Oké. Dat is gewoon wat persoonlijk. Maar nu heb ik graag uw voorkant. Je hebt een aangename voorkant. Die hoge tonen, man, dat haal ik niet. Hè? Ik moet het hebben van mijn Barry White levels. En hoe dat je dan van gewone stem overslaagt naar kopstem, dat is heel chic. Dat is niet iedereen gegeven. Dus zangtechnisch, maat, echt heel sterk. Dankjewel. Ja, heel sterk. Thijs, ja, aan het begin toen dat je ging zitten, dacht ik, ai, nee, wat gaat hij doen? Je gaat hier super theatraal beginnen en overacting doen. Dus ik had een voorgevoel van, het komt niet goed. Ik denk dat je daar wel echt aan moet werken. Maar voor de rest vind ik wel dat jij iemand bent die heel goed kan blenden in een groep. Dank. Alsjeblieft. Kijk op de stemmen. Chris, ik ben eigenlijk benieuwd wat jij ervan vindt. Ja, Ja, hè? Oké. voor mij is het ja. Slongs, Van mij op de ook niet, ja. Bedankt. zijn er al 2? We hebben nog 1 nodig. Nee. Voor mij is het een ja. Ah. Dankjewel, man. Je bent door. Dankjewel.